Het probleem vandaag is dat de hoeveelheid infrastructuur die aanwezig is om en rond de wegen al heel uitgebreid is. Het is heel moeilijk om dat verder te gaan uitbreiden. De kost daarvan is ook erg groot. Dus wij zijn op zoek naar beperkte oplossingen met een heel grote invloed. Een mooi voorbeeld daarvan is trajectcontrole. Dit zorgt ervoor dat je met twee simpele camera's kan ervoor gaan zorgen dat over dat traject van die 4-5 kilometer er eigenlijk geen file meer is, of toch beperken door middel van enkel twee camera's. Wij zijn een Belgisch innovatiebedrijf, genaamd MAC, gevestigd in Brussel en ontstaan in 1923. Voor ons is slimme mobiliteit een heel grote term, maar we zijn ervan overtuigd dat het verbreden van de wegen, het leggen van asfalt, niet de oplossing is voor morgen. En daarom werken wij aan innovatieve oplossingen om de mobiliteit, de doorstroming, maar ook de veiligheid op de wegen te gaan verbeteren. En dit willen we doen met slimme oplossingen, zoals slimme camera's, die het verkeer kunnen gaan monitoren en kunnen gaan bijsturen, maar ook alles dat daar komt bij kijken, zoals slimme back-offices. Een slimme camera is een camera die verschillende karakteristieken van een voertuig gaat registreren. Een mooi voorbeeld is het registreren van nummerplaten en andere karakteristieken, zoals het merk van een voertuig, het model van een voertuig, het kleur, de snelheid en zo verder. Onze camera's processen alle data lokaal. Dat zorgt ervoor dat onze camera's scalable zijn en dat de data beperkt wordt die doorgestuurd moet worden. Met name, de data wordt eerst verwerkt als metadata en daarna doorgestuurd naar een back-office. De back-office zorgt ervoor dat alle data van alle type sensoren verstuurd kunnen worden, verzameld kunnen worden en geanalyseerd kunnen worden. Onze camera's hebben krachtige processoren die het toelaten om artificiële intelligentie uit te voeren op cameraniveau. En dat laat de camera toe om zich aan te passen aan het gebied waarin de camera geïnstalleerd is. Is de camera morgen bijvoorbeeld geïnstalleerd in een volledig nieuw gebied, een nieuw land, dan zal de camera zich aanpassen aan deze situatie.